De voetballers van SV Venray werden afgelopen donderdag al kampioen, dankzij een 4-1 overwinning op Chevermond. Actie! Actie! Maar afgelopen zondag werd het feest nog eens dunnetjes overgedaan. Dat het slechts 3-3 werd tegen ZSV mocht de pret niet drukken. De titel in de eerste klasse was immers al binnen. Nou ja, kijk, je bent denk ik met afstand gewoon de beste ploeg. Alleen je moet het wel even laten zien. Nou, we hebben een week of 6, 7 in één keer zijn wij in een bepaalde flow gekomen. En we hebben eigenlijk constant bijna met hetzelfde elftal kunnen spelen. Zonder echte namen te noemen. Nick Verstegen die er bijna elke week 2 of 3 maakt. Maar dat heeft ook te maken met zijn medespelers, met Vivermans, met Stan Kersten. Die hem heel erg uit de wind houden. Ja, en dan geven we achterin eigenlijk bijna niks weg. Ja, dan is het gewoon een optelsommetje en dan is het wachten op. Ja, hartstikke mooi. Ik denk als je zo afgetekend kampioen wordt, dan kunnen we wel zeggen dat het hartstikke verdiend is. En, mooi dat we het afgelopen donderdag in het Hol van de Leeuwen af hebben kunnen maken. En ja, nu vandaag is het een beetje jammer, maar dat mag de pret denk ik niet drukken. Wat is nou jullie kracht geweest dit seizoen, denk je? Wat onze kracht is geweest. Ik denk dat we hebben ontzettend veel doelpunten gemaakt. En ik denk ook dat we vaak op de juiste momenten doelpunten hebben gemaakt. En ik denk dat de wedstrijd bij de Ster, toen verloren de concurrentie, wonnen wij net met 4-3. Dat wel een heel belangrijke wedstrijd is geweest. Ik denk dat we daar wel een hele grote slag geslagen hebben. En hoe mooi is dan dat er zoveel eigen jongens, hoe kijk je tegenaan? Er zitten toch een hoop clubjongens die voetballen, hoe apart is dat nog op dit niveau? Ik moet wel zeggen, het komt steeds meer. En waarom is dat? Ik denk dat een hoop verenigingen is gewoon, de centjes zijn op. Dus ja, je moet alternatieven gaan zoeken. Nou ja, en met deze lichting, waar ik 4 jaar geleden mee begonnen ben, ja, die is intact gebleven. Er zijn 2 of 3 jongens bijgekomen die eigenlijk hier ook al gespeeld hebben. Ja. En zo zijn heel langzaam die radertjes in elkaar gaan vallen. Met uiteindelijk een kampioenschap wat dik verdiend is. Is het ook een echt team? Is dat de kracht? Hebben jullie goed gevierd ook de afgelopen dagen? Ja, het vieren, dat was het probleem niet. Alleen de vrijdagmorgen was iets anders. Maar dat geeft niet. Nee, die jongens zijn allemaal vrienden van elkaar. En een hoop die gaan ook samen uit en ergens naartoe en dat soort dingen. Dus het hangt echt aan elkaar. We hebben daar een paar biertjes gedronken, toen zijn we met de bus teruggegaan. Toen was hier best wel veel volk in de kantine nog. Toen was de kantine ging om 1 uur dicht of zo. Toen ben ik zelf naar huis gegaan, omdat ik moest werken vrijdag. En toen zijn de rest van de jongens nog naar Hulsman geweest. En daar is het volgens mij nog 3:30 geworden of zo. Dus toch wel een aardig feestje geweest. En vrijdag hebben we met een paar jongens op het terras gezeten. En nu is het vandaag een feestje en morgen gaan we met z'n allen het dorp in. Dus. Ja, en Frans Koenen die gaat met zijn op deze toch al respectabele leeftijd overal mee met die jongens nog. Ik ga er steeds mee, zolang het maar gewoon lekker een biertje is. Niet als ze die flutmuziek draaien, wat hun allemaal doen, want dan hak ik af. Dus nee, maak er gewoon een gezellig dagje van. Morgen in Venray zitten we lekker op het terras, op de markt, dus komt goed. Een trotsman staat er voor mij. Ik ben denk ik samen met mijn assistent Mandy, wij zijn zeer trots. Zin in de hoofdklasse volgend jaar? Ja, zeker. Ja, weer een mooie competitie denk ik. Terug waar we denk ik ook wel thuis horen. Super lang in de eerste klasse voetbal. Ik denk dat de hoofdklasse ook wel een mooiere competitie is. En hartstikke veel zin in.